Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Limburg Alleen. Straks heb ik hier aan tafel Martin Simek, de bekende levenskunstenaar van Tsjechische afkomst. En hij is op dit moment Limburg onveilig aan het maken. Maar we beginnen met een hele vreugdevolle mededeling. Want 150 jaar Limburgs geschied- en oudheidkundig genootschap. Inderdaad, Wim. En weer hebben we de eer om vandaag de voorzitter hier te hebben, Karel Major. Karel, er zijn er misschien nog een paar lui in Limburg die niet weten wat dat LGOG precies is. Dat kent zich allemaal. Ik kan het me nauwelijks voorstellen, want het is inderdaad een zeer indrukwekkend genootschap, wat inderdaad dit jaar 150 jaar bestaat. Maar het Limburgs Geschieden- en Oudheidkundig Genootschap zet zich in, zoals de naam al zegt, voor de bewustwording en het vasthouden van geschiedenis en de relicten daarvan van onze provincie. En ook van de periode toen het nog geen provincie was, want dat zien we eigenlijk nog helemaal niet zo lang. En ja, daar mag ik op dit moment als voorzitter sinds een paar jaar nou een rol in spelen. 150 jaar. Ik Ja. heb die foto's gezien, Karel, wie Ja. dat 150 jaar geleden allemaal gestart is. Ja. Dat waren deftige jongens en meisjes, hè? Ja, maar in dit gingen de meeste mensen zo gekleid. Althans, als ze vanuit een bepaalde milieu kwamen. Want dat was in het begin was dat zeker zo. Er zaten relatief veel juristen, notarissen, dokters, veel priesters ook in dat genootschap. Die allemaal bewust waren van het feit dat het belangrijk was om, gelet op de maatschappelijke en staatkundige ontwikkelingen, toch ook heel goed te kijken naar wat er in die provincie zich in het verleden had afgespeeld. De toespraak heb ik zelfs de eerste, die wordt in het Frans. Ja, in dit tijd wordt er nog veel Frans gesproken. Op de scholen worden de kinderen ook meestal in het Frans geschoold. Mijn vader heeft op Paul Duc gezeten in de periode 1906-1912. On parle français, niet anders. Mijn moeder zat bij de Ursuline in Remont in de jaren 20. On parle français, monsieur. Hè? Ja. Zeg, en wat mij ook nog verbaasd heeft, in die tijd wordt dat nog streng omkleefd door de Rooms-Katholieke Kerk. Zeker. Ja, In die tijd durf ik te beweren, Ja. maar dan kan ze mij tegenspreken als een eerst wist. Toen ben socialist in harde nieren. Dat wordt in die tijd niet eigenlijk. Tot een socialist voorzitter wordt van het LGOG. Dat durf ik te beweren. Nou, ik weet het niet zeker, maar er waren er toen nog niet zoveel. In Limburg zeker niet, dus dat is waar. Maar er waren wel mensen die op een bepaalde manier tegen de staatkundige ontwikkelingen aankeken. Het was niet zo dat iedereen van het begin af aan in eenzelfde richting daarover dacht. Er werd dat er in de beginperiode een sterke neiging was om te willen aansluiten bij de Duitse Bond. En die struiming was heel uitdrukkelijk aanwezig. Maar zoals gezegd, ook dat is denk ik een belangrijke reden om inderdaad bezig te blijven met de geschiedenis van onze provincie. Want ook wij worden op dit moment geconfronteerd met verschillende visies, verschillende opvattingen, verschillende struimingen. En de uitdaging om daar toch een goeie van te maken. Ja. Je zit ooit begonnen in het Dinghuis. Het Dinghuis, dat is voor mij de Poesinellenkelder. Waar ik vroeger met de mam en de pap ging dan naar de poppenkast kijken bij Pieke Dassen. Maar dan zit je ooit begonnen in dat markante gebouw. Ja, het is denk ik goed om dat toch nog eens een keer heel uitdrukkelijk te vermelden. Tegenwoordig vinden we musea volstrekt vanzelfsprekend. Dat was in de tijd niet zo. De founding fathers van het LGOG hebben op een gegeven moment gezegd in 1863, 64, 65. We moeten niet alleen de beuk lezen, maar we moeten ook kijken of we objecten kunnen verzamelen die iets vertellen over die geschiedenis. En ze hebben toen feitelijk de basis gelegd voor de collectie die nu nog altijd de kerncollectie vormt, zowel van het Bonnefante Museum als van het Limburgs Museum als van het Centre Ceramiek. En daar zien we nog altijd heel groots op. En we merken ook dat er grote mate van erkentelijkheid is. Het Bonnefante Museum heeft net een boek uitgegeven waarin de collectie LGOG, zal ik maar zeggen, beschreven wordt. Het Limburgs Museum gaat er het een en ander mee doen. De archeologische collecties worden nader in kaart gebracht. Het Centre Ceramiek is een expositie daarover geweest. Kortom, het Regionaal Historisch Centrum gaat nog een expositie organiseren van alle prenten die van het LGOG zien en zich toch in die collectie bevinden. Onze voorelders hebben door mij een hele belangrijke rol vervuld en een taakinvulling gegeven aan het behoud van
onze geschiedenis. Absoluut, dat is allemaal goed. Hè. Ja. Wat ik me ook afvroeg, Karel, God je ook zover, we hebben dadelijk tot 2014, dan bestaat Oranje, zal ik maar zeggen, 200 jaar. We zijn allemaal heel blij, althans de zin Limburgers die heel blij zijn dat ze dat feest mogen metvieren. Ja. Historisch gezien, onjuist, oncorrect. Heeft het LGOG dan functie en ageert je dat tegen? Wij hebben wat dat betreft een prikkelende vraag gekregen van onze gouverneur, Theo Bovens, die ook al meer dan 24 jaar overigens lid is van de LGOG. Om te kijken of wij vanuit onze rol als Limburgs Geschiedeniskundig Genootschap inderdaad op een goede manier invulling kunnen geven aan die herdenking van 150 jaar Koninkrijk. Ja, die discussie... 200 jaar, hè? 200 jaar, sorry. Kijk, 150 jaar, oké, maar 200, we horen niet. We horen geen 200 jaar erbij. Nee, wij zien er geen 200 jaar bij. En we zien ons er dus op dit moment op aan het bezinnen wie we dat op de beste manier zullen kunnen doen. Ook historisch verantwoord zullen kunnen doen. Ook de spanningen die er op dat moment waren. De mensen die echt heel uitdrukkelijk een oriëntatie zochten op België, de Duitse Bond van de andere kant. Dus het is absoluut relevant om die markante datum, en die is dan voor het Koninkrijk Nederland, voor zover het Limburg betreft, eigenlijk pas in 2015 aan de orde. Om die toch heel uitdrukkelijk neer te zetten. Laten we dat ook vooral zo houden. Hè? En niet toevallig omdat de echtgenoot, zal ik maar zeggen, van de burgemeester van Maastricht in dat comité zit dat weer als Limburg dadelijk halleluja achter die 200 jaar. Nee, we gewoon geen geschiedsvervalsingen doen. Dat wil ik toch zeggen. Nee, dat is niet de bedoeling. Laten we heel positief eindigen. Ja, maar ik wil er nog iets over zeggen, want ondertussen gaan we dus ook in het kader van ons jubileum. Medio juni, 28 juni, hebben we een academische zitting in het gouvernement. En dan komen we deel 1 van de nieuw te verschijnen geschiedenis van Limburg presenteren. Dat wordt een boekwerk, allemaal op basis van vrijwilligheid geschreven door ongeveer 50 auteurs. Ongeveer 1350 bladzijden voor een hele schappelijke prijs. Mogelijk gemaakt doordat we van vele kanten ook financiële steun ervoor hebben gekregen. En dat wil ik toch ook nog een keer uitdrukkelijk vermelden. Want ook daar zal ongetwijfeld dat stuk geschiedenis van de totstandkoming van het Koninkrijk der Nederlanden en de manier waarop er in ons Limburgse erfdeel mee omgegaan is en de spanningen die dat teweeg heeft gebracht, wordt er nog een keer heel duidelijk beschreven. En sowieso in het kader van ons museum, en ik hoop dat gaat volgen ook, eerlijk gezegd, op tal van momenten, tal van plaatsen zullen er lezingen, excursies en dat soort dingen plaatsvinden. Bijvoorbeeld over de Vrede van Utrecht, die dit jaar 300 jaar geleden is gesloten. Ook zeer belangrijk vanuit Limburgs perspectief. Kortom, er is ook voor TV Limburg een meer à boire om leeg te drinken, om nog eens een keer in het Frans te eindigen. Dat was eigenlijk datgene wat ik dich wil vragen, Karel. Goed zo. Ik dank dich dat je hier was. Ik vind het altijd weer fijn als je hier bent. Een man met een mooi verhaal. Ja. En een man die een waardige vertegenwoordigheid voor 150 jaar LGOG. Ja. Slot één vraag. Heb je iets met Martin Simek? Zei zich dat iets? Als Martin Simek, wat zei zich dat? Nou, ik dacht dat hij dus een expert was op het gebied van tennissen. Dat het een Tsjech is van origine. Dat het een hele warme man is. Ik dacht dat het een hondenfluistereer was. Maar het kan ook zien dat er verstand van vrouwen geeft. Dat weet ik niet precies. Het laatste weet ik zeker. Oh. We gaan het hem dadelijk vragen. En we danken dich nogmaals. Succes. Karel, en heel veel succes met het jubileum. Dan vlucht ik naar de studio uit, want anders heb ik hem misschien beledigd. Zeker. Goed zo. Dag Wim, bedankt. Ja, Martin. Ja. Onze vorige gast. Ja. Die dacht bij Rempel dat jij hondenfluisteraar was. Ja, misschien is dat ook zo. Ik moet nu denken aan een moment. Ik was met een jonge tennisser in Calabrië om hem te testen of ik met hem ga werken of niet. Dus een jongen op dat moment was 18 jaar oud. En wij waren aan de strand, daar hebben we wat oefeningen gedaan. En op een gegeven moment kwam een groep wilde honden naar ons toe. En ja, ik liep zoals ik liep. Ik ben man van 65, toen was ik 60. En die jongen rent weg en laat me daarachter. En ik heb die honden
aangekeken allemaal. Niks anders kon ik, want ik was alleen maar bloot. En ik had blote handen, ik had alleen onderbroek. Want daar hoef je niet eens zwembroek te hebben, want er is niemand op de strand. In Calabrië heb je stranden, daar is niemand. En die honden die kwamen heel agressief naar me toe. Maar ik keek ze aan zoals ik zou een moordenaar aankeken, waarschijnlijk die me zou komen vermoorden. En zij werden heel rustig en gingen weg. Maar misschien? Ja, ik wist niet dat Karel Major ook paranormaal begaafd was. Dat is een heel begaafde man, dat aspect wist ik niet. Voor de kijkers die het nog niet weten, Martin Simek. Voor mij een hele grote eer om hem hier aan tafel te hebben. Hij is natuurlijk bekend als televisiemaker in gans Nederland. Hij is cartoonist. Martin, we hebben natuurlijk even rondgelopen hier met de camera door dit winkelcentrum. En we hebben de mensen de vraag gesteld, kent u Martin Simek? Hoe denken Limburgers over Martin Simek? We gaan even kijken. Ja, dat is een interviewer, volgens mij van Radio 1, 2 of 3, weet ik niet. Wie denk je erover hem? Ja, wel een leuke kerel. Ja. Nee, sorry, daar heb ik geen idee van. Nee? Helemaal niet? Nee. Nooit van gehoord? Nooit van gehoord, ook niet, nee. Nooit gezien? Nee, ook nooit gezien. Ik heb hem wel eens op tv gezien. Ja, Wat vindt u van hem? ja. Heb ik niet echt een mening over. Hij heeft echt een praatprogramma. En ik kijk liever naar een film. Ik heb geen idee. Geen idee, nooit van gehoord? Nee, nooit van gehoord. Nooit gezien? Nooit gezien. Ja, net op de foto. Dat is die journalist toch van Nederland 3, VPRO dacht ik. En wat vindt u nou van hem? Maakt wel goede programma's. Ik mag er graag naar kijken. Aardige man? Ik ken hem niet persoonlijk, maar het zal wel. Nee, dat weet ik niet. Nooit gezien? Nee, ook niet. Nooit van gehoord? Nee, ook niet. Nee, absoluut niet. Nee. Dat is de presentator uit Tsjechië. Hoe kan die dat weten? Maar het blijft Maar hoe natuurlijk kan die televisie. jongetje dat weten? Dat is toch onmogelijk? Zijn moeder wist dat. Zijn moeder wist Want jij dat. schijnt ontzettend veel vrouwelijke fans te hebben. Ja, maar dat ook mannelijke fans. Maar wat apart is, kijk, ik ben al 9 jaar niet op televisie. Ik heb al 9 jaar geen programma. Ik heb al 6 jaar geen programma op de radio. Dat is toch überhaupt wonder dat mensen nog weten wie ik ben. Wat mensen ook even willen weten nog, wat doet Martin Simek op dit moment in Limburg? Het is vandaag maandag 15 april, daar gaan we het over hebben. Ja. Wat doe jij in Limburg? Wat heb je gedaan in Limburg? Nou, ik heb gespeeld in Roermond. En ik ben meteen een paar dagen gebleven. Want kijk, als je eenmaal in Limburg bent en je komt uit Tsjechië, dan wil je toch terug naar huis. Zo moeten we het horen. En, nou, maar zo is het ook. Ja. Ja, ik vind... ik hoop dat de rest van Nederland niet hoort. Maar Limburg is toch iets anders dan... Wij vinden Tsjechië dan de ook rest, geweldig. Wij, Martin. Want er zijn overeenkomsten. Ik heb zo eens gekeken bij Limburg en Tsjechië. Die hebben toch overeenkomsten. Het zijn eigenlijk pareltjes tussen eigenlijk hele ruwe omgeving. Hè. Dat Oostblok daar, dat deugt allemaal niet daar. Maar dat Tsjechië, dat is een pareltje. En Limburg eigenlijk ook. En dan hebben we dat ook met de hoofdsteden. We hebben de Maas hier, jullie hebben de Moldau in Tsjechië. En Praag en Maastricht, die ademen eigenlijk zo'nzelfde sfeer uit. Want ik heb een foto laten maken. Daar zie je de bruggen van Praag, de beroemde Karlsbrugge. Hier zie je het. Ja, Dat is de brug. Karlhof Most. Hè? En dat is in Maastricht. Oh, dat is prachtig. Heel En mooi, je heel ziet mooi. dat er synergie tussen. Ja, wacht eens even. Op dit brug heb ik gestaan. Een keertje heb ik een trein gemist om midden op dit brug te staan om naar Maas te kijken. Ja. Dat vond ik wel moeite waard. En ik moest weer, je hebt gelijk, ik moest aan Praag denken. Ja. Ja. Ik ben in ieder geval blij met jou gesproken te hebben, want je bent geen kunstmens, je bent een echt mens. Dank je wel. En het was mij een hele grote eer. Dat is wederzijds. Dank je wel. En we gaan elkaar nog zien, maar dan niet hier met een glas water. En volgende keer, als dat gedaan wordt, als we zoiets doen Ja. voor mijn voorstelling, dan komen mensen ook naar de voorstelling. Fantastisch. Maar goed, Fantastisch, we gaan dat doen. dank je wel. Zoals gezegd, het was mij een eer Martin Simek vandaag hier aan tafel te hebben. Donderdag is er weer een nieuwe aflevering van Limburg Alleen. Maar dan presenteer ik niet met mijn collega Wendy Segers. Tot donderdag, tot Limburg Alleen.